vrouw heet van de achternaam Wilders. Dus dat lijkt er een beetje op. Hoe? Wilders heet mijn Wilders? vrouw. Ja. Dat is 1 E meer dan Wilders. Ja, dat we even dat we toch het onderscheid maken. Ja, er zit wel verschil tussen. Is ze blond? Ja, ook nog. Oh, kijk. Ja. Paulien. Ja. Oké, Ed Wielies. Maar wie is er? Is Paulien ook de creatieveling dan? Ja. Die dat soort dingetjes aan de gevel hangt. Ja, en, die is heel creatief. en ja, dat blijkt. Dat zou je zo nog niet zo zeggen, maar ja, dit is wel allemaal haar idee, maar ja, ik moet het wel onderhouden. Hè. Oh ja. Snap je dat wel, hè? Heb jij groene vingers dan? Oorspronkelijk wel. Oorspronkelijk wel. Want? Nou, oorspronkelijk is mijn beroep hovenier geweest. Ah! Hoor ik nou iemand op de achtergrond? Nou, ik heb er een paar honden binnen zitten. Oh, een paar honden. Ja, ik hoorde al wat aanslaan. Nee, dat zijn de honden die. Ja. Dat was niet Paulien, dat was de hond zelf. Ja, waar is Paulien dan? Ja, die zit in het klooster. Die is op de werk nog. Oh, ik dacht die is non. Nee, die nonnen zijn vertrokken. En we hebben dat klooster hebben we nu. En dat noemen we opvang van mensen, van cliënten. Van bewoners. Jullie hebben een klooster? Ja, we hebben een klooster. Ik dacht dat je daar ook voor kwam. Nee joh, dat weet toeval, ik toch niet? Toeval. Nee, want je zegt, ik ken het programma. Ja. Wij komen altijd spontaan. Wij komen echt spontaan dat bij mensen heb ik in de aan. gaten, Ik weet helemaal niks van een klooster of zo. Maar hoe vet is dat? Jullie hebben een klooster hier een tour. Ja. Wow. Hier vlakbij. En daar vangen jullie cliënten op. Ja. Wat voor cliënten? Ja, dat kan van alles zijn. Er zit van alles tussen. Maar dat zijn mensen die tijdelijk een dak nodig hebben? Oh, oké. Ook wel iets langere mensen die wat langer blijven. Maar ook die tijdelijk een dak nodig hebben. En daar zorgen wij dan voor. Joh. Dat ze eten, drinken krijgen. Dat ze een fatsoenlijke kamer krijgen. We brengen ze naar het ziekenhuis, naar de dokter waar ze ook naartoe moeten. Dat regelen we allemaal daar, ja. En dat doen jullie samen? Jullie runnen dat samen? Maar jullie hebben natuurlijk personeel. We hebben ook personeel, ja. Maar jullie runnen het samen? Ja, ik ben nu toevallig vrij. Ik werk nog 4 dagen in de week, maar ik werk ergens anders. Maar 4 dagen in de week in het klooster? Of 4 dagen in de week elders? Elders, ja. Want? Ja, ik werk voor de reclassering ook nog. Ook nog? Dat is mijn eigenlijke baas. Oké. Is dat trouwens jouw automobiel? Ja, daar heb ik net wat spullen in. Nee, maar heb jij iets met Breskens? Nee, daar is hij toevallig gekocht. Oh, daar is hij toevallig. Maar je klinkt niet als diehard. Nee, ik kom eigenlijk uit Vianen. Uit Vianen? Vlak bij Utrecht, ja. Maar dit is wel, dat hebben we zelf wel gemaakt, allemaal. Ik ben nog bezig in de tuin achter. Moet nog een stukje gestraald worden. Maar Paulien is de creatieveling. Ja. En toen zei je van, dit is nog niks. Waar wordt ze er echt creatief dan? In huis? Ook in huis, maar ook op de werkheid zien. Daar maakt ze het gezellig. Ja, dan moet je gaan kijken, dat is echt mooi. Ze zijn nog volop bezig. Vandaag zijn ze ook aan het verhuizen allemaal. Maar jij werkt dus 4 dagen in de week werk jij voor de reclassering. Ja. Dus jij weet hoe het is om met mensen met probleempjes om te gaan. Ja. Hoe kom je daar terecht? Ja, gewoon. Nou, heb je een verleden bij de politie of handhaving? Ik heb wel lang bij Defensie gezeten. En bij Stadsbeheer heb ik ook lang gewerkt, in Utrecht. Dus eigenlijk heel lang in dienst van de overheid wel? Ja, eigenlijk altijd. Was dat een jongensdroom? Ja, eigenlijk wel. Defensie, denk ik dan? Maar ook bij de gemeente werken, bij Stadsbeheer was ook... ik zag het ook niet als werk, ik zag het als hobby. Zeker. Ja, dan moeten we even oppassen, hè? Want ambtenaren, daar wordt er dan vaak van, die hebben het werken niet uitgevonden en zo. Dus... Ik heb er nooit 1 dag gehad van zeggen van jongen, daar moet ik naartoe. Nee. Maar wel hard gewerkt? Gewoon op straat, altijd buiten gezeten. Kijk, jij bent een man van de straat. Ja, nee. Zit niet achter een bureau? Nee. En daarom, nu snap ik de overgang uiteindelijk naar reclassering ook beter. Ja. Dat zijn ook mensen die van de straat afkomen. Ja, die een verleden hebben op... Die moeten op uurtjes taakstraf maken. Ja. En dan komen ze bij mij of bij mij en mijn collega's terecht. En dan gaan we met ze aan de slag.
Hoe groot is de kans dat Max Verstappen bij jou terechtkomt om zijn taakstraf te... Max zelf, ja, die komt niet in een groepsproject, denk ik. Oh, als niet. die komt, hè? Oké, nee. Maar moet jij dan mensen ook echt begeleiden bij hun taakstraf? Ja, we gaan mee de hele dag. We gaan mee. En het stigma wat we hebben over het tuintjesharken en schoffelen. Nou, wij werken dan 1 dag of 2 dagen voor de gemeente Sittard. En dan 2 dagen voor Staatsbosbeheer. En omdat je een verleden hebt bij gemeentes, kun je met die lui lezen en schrijven. Ja, dan sluit aan. Dus in de praktijk ben jij gewoon heel veel buiten? Altijd, ja. Hoe lekker is dat? Ja, is het ook heerlijk? Hey, en in hoeverre voel jij je verantwoordelijk voor, hoe noem je ze? Cliënten ook? De mensen die jij begeleidt? Of hoe? Bewoners. Bewoners. Vanuit het klooster, dat zijn bewoners. Dat zijn bewoners. Die wonen er ook gewoon. Maar voor de reclassering? Dat zijn cliënten. Dat zijn cliënten. Ja. Maar in hoeverre voel jij je verantwoordelijk om die lui weer op een goede manier... Ja, dat proberen we wel natuurlijk. Ja? En sommigen, daar lukt het ook bij. En sommigen, die komen voor 3, 4 keer voor de uren te maken. Die hebben zo vaak veroordelingen. Ja, er is geen eer meer te bereiken. Maar de meeste komen weer goed terecht. De draaideurcriminelen? Ja, die blijven komen natuurlijk. Dat je denkt van, dat is een recidivist. Ja, die gaat weer... Ik ben geen rechter, hè, maar... Nee. Nee, dat klopt. Maar daar heb je natuurlijk door de jaren heen ook wel kijk op gekregen. Ja, dat zie je. Dat ga je wel merken, ja. Is dat dan ook dat je daar ook geen energie in investeert, in zo iemand? Wel, natuurlijk moet je energie doen. Ja? Je moet geen onderscheid maken van Jantje wel en Pietje niet. Dat lijkt me wel heel lastig. Ja, er zit van alles tussen. Hè? Daar zit van alles tussen. Nou ja, een taakstraf is dat zijn niet de hele zware jongens, toch? Nee, niet allemaal. Ja, het lijkt me... Ja, ben je dan alleen met zo'n groepje? Alleen of met z'n tweeën, maar meestal alleen. Is het gezellig? Ja, ook. Waar praten jullie over? Ja, over voetballen. Ja? Ja, meestal over voetballen, ja. Van heb je Feyenoord Ajax gekeken en dat soort zaken. En we hebben echt hele leuke gesprekken hebben met die jongens ook. En dames. Meeste mannen hebben wij, omdat het een buitenproject is. We zitten altijd buiten, er komen niet zo gek veel vrouwen. En dan, 's morgens is er ergens een ontmoetingsplek? Ja. Daar komt iedereen dan naartoe? Ja. En dan stappen jullie in een busje of zo? Ja. Jij rijdt? Ja, gelukkig wel. Ja. En dan gaan jullie met z'n allen dan gaan we naar bos in? We gaan richting Veilen meestal, daar het Zuid-Limburgs landschap gaan we er naartoe. En dan gaan we aan het werk. Van deze regio uit? Vanuit Sittard, ja. Oh ja, dat zei je, vanuit Sittard. Dat valt wel mee. Ja. Nou ja. En dan blijven we daar de hele dag. Tot een uur of 3:45, 4 uur, dan rijden we terug. En dat gaat het hele jaar door? En dat gaat het hele jaar door, ja. Al jaren. Dus in Veilen, dan kan het zijn dat je door de sneeuw ploetert. Ja, dat komt vaak voor, ja. Goh, het lijkt me heel avontuurlijk. Ja, we werken daar met Staatsbosbeheer samen. En die geven het werk en wij voeren het uit. En jullie runnen dus in principe samen dat klooster? Nou, mijn vrouw met personeel. Ik ben er maar een paar dagen in de week om te helpen. Voor de klusjes, voor het schilderen, voor in de tuin te werken, voor straatwerk en dat soort dingen. Zou ook nog een soort van taakstraf kunnen zijn? Nee, dat klusjes in het klooster. Klusjes in het klooster zou kunnen, ja. Nee, die mensen die wij hebben, die hebben geen taakstraf. Die zijn ook vrijwillig aan het werk. Ze zijn nu aan het straten, een paar. Aan straten? Ze zijn nu aan het straten, ja. Zijn er een paar nu dus een opritje lek of zo? Ja, aan de zijkant hebben we gisteren bielsen gesteld en nu zijn ze het aan het straten. En dat, oud pand? Klooster is van na de oorlog. Hè. Ja. Het is plat gebombardeerd daar. Hè. Oh, dat klopt. Ja. Oh, dus er hoeft niet heel veel onderhoud aan. Nou, er onderhoud zat. Ja? Ja, het is groot. Er is een heel stuk bos bij. We hebben vee, we hebben varkens, we hebben koeien, paarden. Dat loopt er ook allemaal nog. Het lijkt me echt, Ik ben natuurlijk nieuwsgierig van nature. Ja. Maar daar kun je niet zomaar een kijkje gaan nemen natuurlijk. Dan moet ik even bellen. Nee, wij komen nooit op. Nee, maar puur uit ja, je kan er in principe er zo naartoe. Waarom niet? Hey, zijn jullie getrouwd? Wij zijn getrouwd, ja. Hoe lang zijn jullie samen? 12 jaar. 12 jaar. Ja.
Hoe heb je Paulien leren kennen? Maastricht. En Paulien is een Limburgse? Die komt uit Limburg, ja. Carnaval? Nee. Dat zou je misschien wel denken, maar nee. Nou ja, ik weet niet of dat aan een flinke kerel uit Vianen besteed is. Nee, carnaval, ja, wat vieren we wel hier. Ja, dat had er wel mee. We vieren carnaval. Wat is Jos? Wat is dat voor een prins? Jos, ja, ik heb ermee gevoetbald. Een aardige, leuke, gezellige vent. Ik heb er een paar jaar met hem gevoetbald nog. Bij de veteranen? Ja, hier in Torren. Daar ken ik hem van. Daar hebben ze hier bij de Geitenbuk wel een goede prins aan. Aan hem wel, ja. Oké. Ja. En ja, wij vonden het opmerkelijk. Hij is dan uitgeroepen tot prins. Ja. Maar hij wil schijnbaar wel weg. Hij heeft zijn huis te koop staan. Ja, dat wist ik ook niet. Dat zag ik ook een paar weken geleden. Zou die het dorp gaan verlaten? Nee, hij gaat wat anders. Iets oké. Nee, hij blijft behouden voor Torren. Gelukkig wel, ja. Oh, wij vroegen ons al af, zou het laatste kuntje van Jos in Torren zijn? Ja, in deze straat wel. Oké. Nou, hij gaat verhuizen. Hier in de buurt ook weer dus. Wat grappig dat jij dacht dat we voor Paulien kwamen. Ja, nee, omdat er pas tv-opnames zijn gemaakt van... bij ons in Katwijk heb je toch en bij ons in Krooswijk. En toevallig hebben ze ook bij ons op het klooster en in Torren hebben ze opnamen gemaakt bij ons in Torren. Ja. Dus ik denk, die komen daar weer voor. Nee, ik in dit geval niet. Ja. Maar ik ben blij dat je thuis bent. Ja. Ik vond het wel boeiend. Ja, daar ben ik blij om. Daar ben ik blij om. Toch weer iets meer geleerd dat je van de tv. Ja, je bent van de tv, maar... Het is voor mij van de NOS dat programma. Bij ons in Torren heet dat. Okay. Dat werd voor mij 21e uitgezonden. Ja, dan is het natuurlijk wel dat de cameraploegen wel redelijk normaal zijn in Torren. Hè? In het witte stadje. Het is toch een toeristische trek. Ja. Zeker met al die Chinezen en Japanners. Ja, die doen niet anders. Hè? Die zien ook verder niks. Die hebben alleen maar die camera voor. Ja. Nou, kunnen we toch zeggen dat we at Wheelies zijn geweest? Doe je Paulien hartelijk bedankt. Ik zou dat zeker doen. Ja? Ja. Hey, dankjewel man. Jullie ook bedankt. En wanneer moet je weer werken? Ik ga zo weer terug.